geneesmiddel van de week is omeprazol. Waarom omeprazol? Omeprazol is een sterke maagzuurremmer die veel gebruikt wordt. Belangrijk dus om daar wat vanaf te weten. Bij gastro-œsophageale refluxziekte, dyspepsie of een ulcus pepticum is het wenselijk om de hoeveelheid maagzuur te verlagen. Ook bij gebruik van medicatie met een irriterende werking op het maagslijmvlies kan een maagzuurremmer geïndiceerd zijn. Het meest berucht zijn niet-selectieve NSAID's. Deze middelen remmen de prostaglandinesynthese. Bij patiënten met bepaalde risicofactoren leidt dit tot een hoger risico op maag- en darmcomplicaties, zoals ulcera en bloedingen. Risicofactoren zijn bijvoorbeeld een hogere leeftijd, een ulcus in de voorgeschiedenis, comorbiditeit zoals hartfalen en diabetes of bepaalde co-medicatie. Indien een patiënt deze risicofactoren heeft en een NSAID gebruikt, en hieronder valt ook acetylsalicylzuur, is het belangrijk om schade aan het maagslijmvlies te voorkomen. Vandaar ook de naam maagbeschermer. Een protonpompremmer, zoals omeprazol, is hiervoor het meest effectieve geneesmiddel. Maagzuur wordt geproduceerd door de parietale cellen in de maag. Een protonpompremmer, vaak afgekort tot PPI, remt het enzym waterstof-kalium-ATPase in deze cellen. Dit enzym wordt ook wel de protonpomp genoemd en is de laatste stap in de afgifte van maagzuur in het maaglumen. Door remming hiervan worden er minder waterstofionen het lumen ingepompt en wordt dus ook minder maagzuur gevormd. Hierdoor stijgt de pH. Zoals je kunt zien fluctueert de pH na inname van een PPI sterk. Allereerst valt op dat een PPI pas na 3 tot 4 uur werkt. De belangrijkste reden hiervoor is dat de tablet of de capsule een coating heeft die bescherming biedt tegen de lage pH in de maag. Zonder zo'n coating zou de protonpompremmer direct uit elkaar vallen in het zure milieu en zijn werking verliezen. Zodra de PPI het duodenum bereikt, waar de pH hoger wordt, lost de coating op, waardoor absorptie kan plaatsvinden. De protonpompremmer bereikt dan uiteindelijk via de bloedbaan de parietale cellen in de maag. Hierin verschilt de protonpompremmer van een antacidum, bijvoorbeeld een rennie, dat direct in de maag werkt door neutralisering van het zuur. Daarnaast zie je in de curve dat de pH na ongeveer 12 uur weer daalt. Hoewel de protonpompen irreversibel worden geblokkeerd door een PPI, blijft het maagslijmvlies continu regenereren en worden er dus ook continu nieuwe protonpompen gevormd. Die gaan op hun beurt weer maagzuur produceren. Nou, als laatste zie je in deze figuur dat gedurende de nacht er weer een piek is in de pH. Dit komt door de duodenogastrische reflux als gevolg van liggende houding tijdens slaap. Op dat moment neemt het lichaam dus eigenlijk de taak van de PPI even over. Hoewel het zuurremmende effect van omeprazol dus geen 24 uur aanhoudt, wordt het doorgaans wel maar eenmaal daags gedoseerd. Voor de meeste patiënten werkt het voldoende. Als de klachten aanhouden, wordt er soms voor gekozen om de protonpompremmer 2 keer per dag te doseren. In deze figuur zie je dat dit leidt tot een doorgaans hogere pH-waarde. Onthoud dat vaker doseren effectiever is dan het verdubbelen van de dosis. Adviseer verder patiënten om de protonpompremmer ongeveer een half uur voor de eerste maaltijd in te nemen, aangezien het waterstof-kalium-ATPase het sterkst aanwezig is na een periode van vasten. Remming van dit enzym zal op dat moment dus het meest effectief zijn. Doordat omeprazol vrij verkrijgbaar is bij de drogist, wordt het helaas vaak langdurig en voor de verkeerde indicatie gebruikt. Hoewel omeprazol gelukkig een relatief veilig middel is, baat het niet, dan schaadt het niet, helaas niet helemaal op. Omeprazol kan door het verhogen van de pH zorgen voor een mindere opname en werkzaamheid van andere geneesmiddelen, zoals bijvoorbeeld ketoconazol en erlotinib. Ook neemt het risico op gastro-intestinale en pulmonale infecties toe. Samenvattend, wat moet je nou weten over omeprazol? Omeprazol is een protonpompremmer, ook wel een PPI genoemd, en remt het vrijkomen van maagzuur in het maaglumen. Maagzuurremming is onder andere geïndiceerd voor de behandeling van gastro-œsophageale refluxziekte en peptische ulcera. Start een PPI bij NSAID-gebruik en risicofactoren om maagschade te voorkomen. Een PPI werkt geen 24 uur, maar wordt doorgaans wel eenmaal per dag gedoseerd. Verhoog bij onvoldoende effect de doseerfrequentie en onthoud dat gebruik van omeprazol ook nadelen heeft en denk er daarom ook aan om het middel te stoppen indien er geen goede indicatie is.